Oké, dit is nu de tweede part van de thema. Onze beloning maakt een evenwichtige onderscheid. Ik reed van de beloning, dat is mijn thema. En het thema is niet van de lezing. De lezing is niet in de beloning, dat is een geschenk. Zo daar weet ik waar ik met mij van reden. En deze klas waar ik met van reden van zo'n vers wat ons eenmaal tegen anderen maken. Met de woorden waar we alleen zijn, met dat geschenk, want het is een geschenk, want het is niet een geschenk. Daar wil ik met van reden. Waar dat krijg ik schaffen, waar ik zo'n vers opnemen waar ik weet wat er eenmaal opgehouden wordt. En een van de versen is Filipper 2 vers 12, de laatste poort, daar zegt het. We zullen onze schaf met vruchten en ceteren, de zaligheid te verdienen. En die vers heet zich van de zaligheid schwaar wat te krijgen zijn. Dat heet zich van, we worden maar zeer angst zijn, we worden niemals weten als we raad zijn. Maar dit vers redt te gelovige mensen. Dat redt te met de gelovige mensen. Zo, dan vooral, waarom wordt dit vers te gelovige mensen geschreven worden? Zonder wat er al die raad zijn. En zo, we hebben dat niet meer nachecken. Die vers, die redt te geraden mensen, wat al geraad zijn, wat er lijst zijn, kunnen we zeggen, wat er waarheidsbeurden zijn. En zo, dit vers redt niet van de eeuwig, van de zeilig zijn. Die vers, wat ik lees, dat heet zich zo, maar dat is niet really wat de vers meint. De vers meint, du als een Christ, zij dat du vruchtbaar bent als een Christ. Dat is wat het meint. Zij dat die leven vruchtbaar houdt met goede werken doen, met de rechte dingen doen in die leven. Dat is wat het meint. Dat meint niet dat nu angst en een angst leven als die wordt zeilig zijn. Dat is niet wat het meint dat. Maar de vers wel dat uitbrengen, zij dan nou dat je leven vruchtbaar is. En dat we niet ons leven lijfvoudig nemen en zeggen, dat maakt alles geen onderscheid. En er zijn mensen die willen zeggen, wel, ik zei eenmaal geraad en weer maakt geen onderscheid. Dat stemt niet met het Nieuwe Testament. Die weg van denken is niet in het Nieuwe Testament weg van denken. Dat alles geen onderscheid maakt, dus dat maakt een onderscheid. En we vinden op verschillende steden waar Jezus zegt dat ik geef je een nieuw gebod. Dat nieuwe gebod is je weinig ziet in een met anderem goud. Dat is een nieuw gebod. Dat is een vrucht van een gelovige mens. Dat is een vrucht van een christ zijn. Dat je niks om goud zijn. Wanneer je niks om goud zijn in ons leven, dat is het grootste ding wat Jezus opgedaan heeft, wat we in het leven zullen. Ik lees van het grootste ding wat hij jemals opgedaan heeft. En zo nu wil ik niet meer reden van een loon. De christen loon wanneer we schaffen is. Zo wanneer je om je schaafjes en vraagt naar arbeid, dan vraagt je zo wat dan ze tolen. De stund, de maand, wat hebben we de christ, right? Dus de vrouw, zo wat krijgt je betaald hier? Wat tolt die? En dan moeten we zeggen, wel, we tolen zo'n $4 de stund. En dan hebben we zeggen, oké, zo wanneer ik 40 stunden daar schaffen doe, dan mag ik zoveel $, de maand. Zo wanneer ik 40 stunden werk schaffen doe, en alle toptalen doe, moet feiern, en dan weet ik wat ik de maand verdienen doe. Dat is niet een geschenk, dat is een check. Dat is een check. Dat wordt je betaald, dat is een loon. Loon is dat wat je doen hebt, geschenk is wat je krijgt. Geschenk krijgen we voor wer we zijn aan Christus. We hebben een stelling aan Christus. We zijn een kind Gottes. Een kind Gottes krijgt een eeuwig geschenk van im Himmel. We hebben eeuwig im Himmel zijn. So, dat is een geschenk. En wanneer we schaffen is, dat is een loon. Zo, dat we een beetje op pot houden, dat is de ganze tijd. Mensen zeggen manchmal, wel, ik kan mij goed behouden krijgen, wanneer ik een Christ word. En we boren dat, want ik weet, dat ik samen hebben gezegd, dat wanneer dat ik weet, zijn best niet een Christ. En ik had het vergeten, ik weet niet graag wanneer jaar dat je was, of zo wieder. Daar zei ik aan ga niet schwaar met een dotem. Dan vraag ik, lees je vandaag dat Jezus voor die gestorven is? Oh, dat lees je voor sure. Ja, dat lees je zeker. Ik zei, dan best een Christ. Dat je niet schwaar met wanneer dat krijg passiert is. Dus du best vandaag een Christ. Dus je weet ganz snel wat ik leven is. Zo we hebben niet
lang zwaar met hem dood. Kijk, wanneer dat passiert is. Zo, nu werken we gewoon naar Matthäus 6, vers 20. En dit kapitel redt van schaatsen im Himmel abzamelen. Daar zegt Jezus, zo moet je niet schaatsen op de aarde. We moeten en ras die afvreten. En die stelen en breken en die stelen. Zo dat zegt Jezus, zo moet je wat op im Himmel. Wat is dat? Weet je wat im Himmel abzamelen? Dat redt niet van erlezing. Dat redt van wat abzamelen. En wanneer je wordt met eier lezen, met eier vers verder worden lezen, en wat je leest, dat hij redt van mensen wat er zeer lang beden deed, wat er afwijzen deed met zijn gebed. Hij deed ablutions op de gas, dat mensen het heren doen. Dan zegt Jezus, zo nou staat wat ablutions op de gas afwijzen deed met zijn gebed. Hij zegt dat dan komen mensen en dan blijven loven. En dan zegt Jezus, dan heeft hij zijn loon. Dan is er niets gebleven loten voor hem in hemel. Wanneer we bij de hemel komen. Hij zegt, dan heeft hij al betaald gekregen. Zo, wanneer du als de vroeg im heim, laat je du was ook wat doen voor Jezus Christus. En dan was du vielleicht was du mal 10 pies bakken. En 10 nubbers een pie brengen. En dan brengt je in een pie en dan is het fertig. Dan hast du dat gedaan wat de Vader dus doen. Dan heeft de schatz im Himmel gezameld. Maar wanneer dat is, ik kom met 10 nubbers 10 pies geven. En dan wil ik het nummer zelf alle weten, dan zullen ze me loven, dan hast du den loon. Dan hast du geen schatz im Himmel. En zij zegt, van du ding dat hem afwijzen moet hij zo lang gebed, of hij zegt sogar, wanneer du afdelen dat, van 10 afdelen dat, dan laat niet in de rechterhand en de linkerhand weten wat hij doen. En zegt, van die linkerhand, geven dat, laat die niet de rechter weten wat hij deed, dat zijn mensen. Laat niet de mensen weten wat hij deed. Sommigen zeggen, well, dat meint dat ik zal dus blind geven, ik zal niet weten hoeveel ik geven doe. Maar dat meint zoveel, dat de mensen zelf zien die niet weten wat die geven is. Dan worden ze die loven, dan hast du die loon. En wie willen zijn schatz im Himmel op te zamelen. En dan zegt Jezus, op een zamelt je schatz im Himmel. We moeten en rest die niet vreten. En de stelen niet groven en stelen. Zo we zullen door je wat op te zamelen im Himmel. En dan vragen we, wat is dat? Wat zijn deze schatten, wat van die reden wordt? En dat zijn dingen wat du voor Jezus Christus gedaan hebt, würde hier bij je niet best beloond worden. Want du moet zeggen, we hebben terug naar die 10 pies bakken. Du hast dat voor God gedaan, du hast wat voor God gedaan, en dan bakst je 10 pies, brengt je naar 10 nubbers. En dan worden mensen aan. Dat is niet dat die loon nooit verloren hast. Want dat is omdat du was geloofd te zijn. Dan hast du die loon al verloren. En zoveel mogelijk dat matten en ras, dat zijn mensen die loven dan. Die nemen die loon weg. Die nemen die hemelse schatsen weg. En manchmal hebben we niet helpen, vielleicht niet. Maar dat heeft er met mijn aanstelling. Dit man wordt begonnen, heel lang beden deed, wat Jezus van reden deed. Dat deed hij te afwijzen. Dat we niet in Gottes willen. Zo dit vers redt je te geloven. En hij zegt, dood aan denken dat je im Himmel worden wat opbouwen kan. En so dit redt je niet van een erlezing. Dit redt je van een loon. Loon op wat je doet. Als loon is alle opgeschreven worden en beker. Daar worden we nog van hier. Als loon is alle opgeschreven worden en beker im Himmel. Dat is een beker vol opgeschreven voor die. En onze erlezing is ook in een boek opgeschreven im Himmel. Dat is opgeschreven. Zo we kunnen zeggen, de schatz im Himmel, dat zijn onbetaalde krediet wat je hebt. Want je hebt wat je doet voor Jezus Christus en dat is niemand hier betaald worden. Dan is het een schatz im Himmel. En zo, hier bij je is vielleicht een werk schaffen, dan krijg je betaald. Im Himmel is het zo. Want de schaffen is hier op de aarde voor Christus en niet voor die ene eer, dan krijg je schatz im Himmel. En zo, we willen zeggen dat, waarom wil ik schatten hebben wanneer ik al die raad zie? Waarom brauche ik nog schatten im Himmel hebben? Dat wil wie, die vrouwen wil wie niet krijgen verstaan, dan wordt de Himmel schaffen worden. Maar in im Himmel worden verschillende groden zijn. Dat zijn weinig geschreven van die groden wat im Himmel worden zijn. Op bij de eerste woorden van geschreven. En we hebben alle dagen geleerd die schatten im Himmel op te bouwen. En dat is wat we doen willen.
Ik wil een paar dingen zeggen wat een grote schuld im Himmel geven dat. Dat zegt sogar, wenn ein Koffer Wasser was geven naar een mens en Jezus die noemen, dan was er een loon verkrijgen. Dat wordt niet vier te worden. Ein Koffer Wasser. So hoeveel meer van de mens goud pas. En dat is een bijzonder grote loon op een mens wat wie goud zijn, wat er zwaar te lijden. Wie alle mensen rammen, wat dat niet zo zeer ernst, wie gelijk niet zo zeer, wie stemmen niet zo met denen. Maar we den kunnen leven, en als wat kost dat is een grote loon. Waar we allemaal denken. En wie zeggen manchmal, dat leven is niet fair. Dat is niet fair. Einer heeft het goud, einer heeft het slag, dat is niet fair. Weet je, een dag im Himmel, waar we zeiden dat het toch fair was. Waar we zeiden dat een grote loon voor sommige mensen, en anderen worden geen loon krijgen. Ten Beispiel, Matthäus 5, da sagt het, wanneer we falsch beschuldigd worden voor Christus dienen, dan zijn we vrouw zijn. Dus dan zegt hij, er wordt een zeer grote beloning komen im Himmel voor die. Dat is zo een van die. Dan zegt hij, wanneer we lieden voor Jezus Christus. Hij zegt, wie worden er standhaft blijven? Dat is een grote loon im Himmel voor dat. Dan zegt dat zijn we niet vergeten. We zijn ons niet gruwelijk voor. En wie wel hier beëerd, wie wel allemaal alles goed betaald hebben, dat is zwaar manchmal. Leven je het slag, sommige dingen gewoon, weet je wat niet meer met traag. En die is wel zo, wat enthoudt het leven anyways? Maar het leven, dat mag meer zijn wanneer we denken, dat je een loon op wat we doen. Dat je een loon op dat. En sommige dingen wat doe dat is sommige dingen wat China weet. Vielleicht is het veel beter voor een beste persoon. God heeft vielleicht in hart gelegd dat voor deze persoon zoals te beden. En dat is het bestendig, dan krijg je een loon verkrijgen. Dan wordt een loon verkrijgen. In Openbaring 2 vers 10 zegt het, wer voor Christus lijden wordt, we worden de levenskroon krijgen. De levenskroon. Er wordt nog meer verleden van de kroon. Dat is een oorzaak waarom we dat woord kroon brokken doen. Maar wanneer we dat lezen, dat je schenkt, en het loon apart houden doen, dan mogen dingen veel meer zijn. Waar we die bechecken doen. Dat helpt ons dingen te overkomen. Dat helpt ons de schwierigheden te overkomen. Want ik weet dat ik heb een loon op dat. En ik heb hier op hem Himmel. Dat is er opgezameld. En Jezus redt voor een schatz im Himmel opzamelen. Dan weet je veel dat je dat wordt gratis. En de schatz wat we verdienen, helpt ons niet om zeilig worden. Helpt ons niet om zeilig worden. Dan zeggen we fit, dan willen we dat doen. Dat is we niet erkennen, de verschillende levels, verschillende groten wat im Himmel worden zijn. Maar dan zegt du wordt een dag goed beloond worden verdienen en dat wordt een zeer grote loon zijn. Op Engels spreekt dat woord great reward. Zeer grote loon wordt te krijgen voor dat. En zo, ik weet niet wat zeggen wie als men niet, wat zeggen we geloven aan een loon. We geloven dat al best aan een lezing. Dat wil we dat niet verstaan kunnen. En dat we eenmaal tegen aanderen. Dan wordt het de lezing moeilijk. Dat is wat niet meer halen, dat passeren zal. En zo, wanneer we schatsen zijn im Himmel, dan worden we eindelijk alle betaald verkrijgen. En na een schicht in het Nieuwe Testament, wat we lezen dan als in Matthäus 20. Daar als vertelt Jezus dat de bijspel van een man wat een looneennemer is, en zegt hij het ruut om het aan te nemen. Een neemt het 's morgens aan, een midden om dag, en nog middag, en ten avond. Neemt hij veel meer aan. En dan zegt het dat te laat, dan zegt het, dan om één dag, dan wil hij allen betalen. Dan vang je aan met dem wat het wenigste geschaft had. Dat had maar één stuk geschaft. En dan checken de anderen maar aan en zeggen ze, dit krijg je dat kan daar weer geschaft. Dus Jezus zei, hij heeft met allem een prijs bereid. Verder hij hem aannemen deden. So jeder einem zegt ja zu dem prijs. Die willen alle werk voor die prijs te schaffen. En dan zeggen ze, dit is niet fair, dit is niet graag. Ik zou mij krijgen, ik ga een dag weer geschaffen in de hat. Dat heeft mijn stuk geschaft. Dat is niet graag. En dat is wat veel meer krijgt doen. We denken zo, we zullen verschillende krijgen. Door het Jezus van dat je schenkt. Dat je schenkt is overeen. Im Himmel, dat is geen slechte hemel of een goede hemel. Het is al een goede hemel. En zo we willen kunnen zeggen, de duivel am kruis beziet Jezus. Der hat niemals ein gutes Wort getan. Der hat keinmal Schatz im Himmel abgesammelt.
die worden ook zeilig. Jij zegt, wordt bij mij in paradies zijn. So die wordt ook zeilig, right? So die wordt zeilig. Dan wordt dan zo'n mens wat een taan die hij geschaft heeft. Wat een taan die hij missionaris was en die heeft zware tijden daar gegaan, zijn levenstijd en is allemaal trouw gebleven en die heeft allemaal dat gedaan wat God zegt. Die worden gratis loon krijgen als ze am Kreuz. Dus ze wordt Schatze haben im Himmel. Die worden grote beloning haben im Himmel, bezieht de Himmelsder. En eigenlijk wat we allemaal denken, maar God is een gerechte judge. Dat zeg ik ganz klar. Hij is een gerechte rechter. En hij is een oprechte man. Hij doet alles in betracht nemen. Maar een mens die heel voor God geschaft heeft, die veel geleden heeft, die krijgt een beloning voor dat. Een mens wat in zijn christelijk leven een beetje lijf voor geleefd heeft, die krijgt geen beloning. En dan zeggen we, nou, als lang im Himmel dan kan, wat maakt dat van onderscheid? Dat wil we niet herkennen doen. De geschiedenis grote im Himmel. Wil je worden einer selber beschoten, maar niet worden Schatze haben im Himmel. Dat zegt sogar God chant aan zijn hoor im kop. So dat meint zoveel, hij chant de Einzelheiten van ons. Anders zegt hij weet die aanstelling van waarom du denkt das. Waarom du denkt das. En zo, we hebben niemand geloven dat wat we hebben hier beleven, dat maakt geen onderscheid. Dat zit God, dat deed weinig uit. Dat deed wat uit. Dat deed veel uit. En zo, wanneer we dit niet apart delen, dan hebben we dat tegen ander. En dan weet je helemaal niet, hebben we nog maar goed zijn, omdat we zeilig gaan worden. En dan zeiden mensen manchmal, ik weet niet zeker zeilig zie, maar ik schaf dat met. Die hebben niet meer kennis van wat de ervaring van een haal is. Dat is een geschenk. Dat is niet wat hastig passiert is. Vandaar weer dat we het uitleven. We kunnen niemals nog doen. We kunnen niemals je schatje nog zijn, dit geschenk te krijgen. We krijgen bloos op één weg. Dat zijn we aan Jezus Christus geloven doen als ons heiland. Dat is de enige weg wie we krijgen. En er zijn veel te veel mensen die zijn zich zeggen als ze dit geschenk hebben niet. Dus dan moeten ze zeggen, nou, ik hoop ik genoeg gedaan. Dan mensen veel die geloven dat die wordt van met het loon zeilig horen. Dat is aber niks te staan. Ze werden niet tolereren. Zo ik zeg dat ieder mens wordt gerecht worden. Ieder mens wordt met zijn woord gerecht worden. Ieder einer. En ook ieder mens wordt gerecht worden als hij zeilig is of niet. Dat twee verschillende rechtstellen worden zijn. En zo, wij moeten aan denken dat waar ik leef, maakt een grote onderscheid. Wanneer ik wat doe wat mij niet aankan en ik doe het voor niks te me vallen, dat wat uit. Dan wordt je verbeloond worden. En dat, veel mensen zeggen, dat maakt geen onderscheid. Kennen wordt dat aan. God wordt het aan. God wordt het ganz graag aan. En deze thema is bijzonder schwer te verstaan. Wanneer je vielleicht een kerk bent, wat er zeer veel regelen heeft. Alles krijgt zo moet je doen worden. Door is het maar schwer te verstaan, wie de genoodmank passen dat. Dus het alles zo krijgt aangedeeld wat je in doen zal en wat je doen moet. Want zo is als aardig en dat is de aardig. En dan zo is dan krijg je een uitschluss en dan zou je dan wat mij gezegd wordt, dat mijn wakkie raad. Dus dat is soms kerken dat aanchecken doen. Maar er zijn twee verschillende ordningen wat ik wil opnemen wil. We hebben een ordening wat we nemen een levensordning. We hebben een ordening dat we tijd opstaan des morgens, dat we tijd vangen aan de kerk aan, tijd zie ik bij de arbeid, tijd is de arbeid voor. Dat is een ordening voor ons leven. Maar wanneer we wel zeiligheid regelen hebben, dat wordt een trouble hebben. Dat wordt deze twee even aankomen. Du moet zo zijn te zeilig worden. Dan zei je, okay, dat handelt zich om dit loon. Dat handelt zich om wat ik leven doe. Nou, dat ben ik. Dit is een geschenk. Dit krijgst je eenmaal. Dat is een geschenk. Dat is niet een ding wat allemaal één dag haast en één dag haast het niet. En een andere dag, dan weet je niet meer zeggen. Haast je doen, dat is niet. En dan zeg je wel, wanneer ik zeilig word met een loon, wanneer ik dan mij verzin je doe, dan zie ik niet zeilig. Dan zeggen ze veel wie vlot is op de loon. Nee, een mens wat dit geschenk gekregen heeft, die wil dat loon doen. Die wil deze werk doen.
en waarheid brengen Christus voor de hel is en zich leven heeft, die wordt deze woorden even deel brengen. En zo next wil ik nog aan mij reden van, wat zijn de beloning krijgt? Voor wat krijg je beloning? En waarom is de beloning wichtig? Zodat ik next maar weer verreden.